Wij zijn hier bij de familie Sudema. En ja, goeiedag. Goeiedag. Mevrouw Sudema. Sudersma, ja. Ja, nou, wie kom hier namens Paradise RM en RTV NOS bij dit prachtige oliebollenpakket voor jou? Nou, hartstikke Want mooi. dat hebben we betoogd dat we naar alle ellende van Vlees Bier. Ja. Dan zie je dat we op het zin hier. Ja. Zit er maar even ergens deel zetten? Ja, zet die maar in de wensenmodel. Ja, want ik denk, de familie Sudema hier is denk ik wel de meest besproken familie in het begin van 2012, of net? Dat vermoeden hier de wel, ja. Ja. Denk nou eens even, Ruud, aan uw luisteraars, wat er nou precies gebeurde. Ja, wat gebeurde er? Alle heren hebben dan gebed zitten. En dit hier kwamen ze normaal vrienden van u was ook even del. En die kwamen met een kanonnetje en die zetten je naar je stoerdel. En je zei van, nou, maak maar even knallen, denk. Ik zei, ja jongen, wat heb je het horen aan de rutten drukt? Ah, valt er op mij. Nou, ik zei, Claire, wist je wat wel? Nou, boem, en dan ging de rutten. Daar in Weiland weer tenten opzetten. En de olieballen weer snijbakt en het gaat weer gewoon terug zo wat jaren. Maar we hadden ooit altijd in het hak, maar er komen alle jaren meer mensen. Dus we gaan nou zijn, we zetten nou een tentje op het Hiemdel. En nou, we verwachten hem prettig mensen, zoals alle jaren. En hoeveel zit er nou bij het huis wij? Ja, ik ben de man die besluit het meest, maar ik geloof dat nou daar in Weiland zetten. Nou ja, 10 meter van het huis zou zijn, maar ja, zoiets. Gisteren gelukkig heel een leidje, hè? Ja, ik heb net een perrutten goal. Als het nou mensen was dan hier gestingen de goal. Maar een perrutten, daar kregen ze me net raar om. Nee. Nou, en volgens mij had ik een zitten, is het met je nou prachtig oplost. Want dat had je net volle skeren kastel ook, hè? Nee, helemaal niks. Ik ben met een pet bij Delwest en de hier zit nog wat centen van hoor. Dus die gaan ze in de pot smitten voor dit hier. Dit hier, ze hebben ooit met wat vuurwerk, had ik begrepen.